Ja, Abe de Vries is de meest engageerde dichter in Friesland, hoe ik wel uithouden willen. En dat is er ook benamen met je naaienbondel opscoregebied. En dat we het dan nou hoe hebben zullen. Ik dacht eerst van, het kon wel een dichtbondel wijzen dat uitgebracht is in eigen beheer. Omdat er net een barcode van uitjouwer achterop stiert. Maar nee, het is minder wier. Het is een hele creëze, verzwarige bondel bij uitjouwerij De Riep. Maar ik foto's van de dichter zelfs, want hij is ook wel bekend als fotograaf. En verder is het een hutkaaf, dus het is een hele mooie bondel worden wat dat onbelangrijk. Wat bekend is met het werk van Abe de Vries wordt net in je twee verrast terug zien naar je bondel. Het is weer dezelfde degelijkens, maar je barokke taal en klassieke versvormen. Maar ook de taalmacht van de dichter, die spotbetieden van de Sieden A. Daar kun je dan Osa van geniertje, maar de lezer kan er door de bombast ook wel eens wat in versoepen. En dan heb je allereerst even een proke te jaan van een heel mooi en in mijn optiek ook een heel typisch Abe de Vries gedicht. Hoe ik beginnen met het openingsgedicht van de bondel. Dat jet van Brief aan Noach. Van Epidam 15 jaar naar Igge. Nee, nog geen grote rivier daar, inkelt de riet. Dat is de veert uit de sliekpaden bochten om het vlerenboskje. En daarachter voor de volkstuin lei de graide, titelijk in gebruik als gliedsbaan. Daar wie het op zijn joen dat alles klappe. Het zwurk bewaaide ta een viergezicht op oceaan. Liekwols, zoen binnen de land langer rjochter snijdt. Je lippen changed door een eerste sneed. Sabere rentmasters stellen te begin tal aaien van skriers en liep en ze loeken prijzen in van spikkels. Ze drukken 4 zichten uit in GPS berekkende millimeters van vriezen. Ze hebben daar geen bergen, wel spierballen, privatiseren nevens besteen uit ierde, kuil of heer. Deze mensen houdt het met parket en plastic. Het is de economie, domme lul, ze is net witte. Van belibbers zijn dure kaartjes tickets. De Frieske dichter had zijn tijd verzitten. In de krappe steeg komt er nog, in het schoolhok op het terploon ek. En, om mij P te spreken, hij weet van de rustige badkuip van een jonkhiet. De in de tijd aan de kant regen veebregen. Leeghout is de dwarpsmenske net vreemd, maar in provinciale brochures kist net lezen. Hoe het fjetswals kanten vierderwijs zakje in het weken loon. En als het hemels berint, of in soort infiltratie dript, of krekt weget met de vjurger familie uit de Diepzee maai. Van hem, die het wetter erfelijk achtslacht, valt alles, Noach, vallen takkoms, taal en teken waai. Dat is eigen om een rom te ziekje, om wat west had, net alleenig, maar ek om wat wijzen mat. En dat wie de diepte ingeen als het rijthintje, dat wit wat daar zwemt. Net om Tatiaan ons zwanke basten, happend naar zwelle stutten, maar om te vlingen, een vrije vogel over de oceaan. Wat opvalt in het werk van Abe de Vries is dat het gauw wat particuliers krijgen, toch net alleen de plakken die er broekt, maar ook toch de namen. Het komt zelfs dichter bij de dichter zelfs, wat het dan persoonlijker maakt, maar wat ik wijzen kan dat het dan ook minder universeel wordt. Omdat je mij even een voorbeeld van te jaan hoe ik het volgende gedicht voorlees en dan kun je hem dus zelfs ook oordelen of dat al of net zo is wat ik zie. Het gedicht wat ik voorlezen wil is dan Indian Summer in een chaletje op Twizelerheide. Ingen. Voor het ruut crazy, het hinder zonder namen. Dirget in het spantouw van wat gees. De zinnen jouwt net werkelijke toen, als strielen ter beskammen. Oer de schrale takkomst die er leest, oer het veel te leest het sjoen. Van de woorden licht omklammen, gouden vluurs kroept oer de kloes daarnaast. Het is te laat september en sprek zoen oer het Lietse bosk, verjammen. Daar slaagt in het hout een zegevest en in het griene wordt het bruine sjoen. 2. Liefste, zo zuiver is langer net in je meer om de loonstaal mee te praten en te geren de moeder te spielen oer de pronkstikken van het regeer als die. Onder pauwegen van fanaten, geen hauk zijn slag om vat te vielen, kwatsje deze dagen u speteer in mijn simmers laureaten.
Die benne stimban stielen oer gwozzefjerren keer op keer. Do seist wat azen kinne katen, wat tied helpt u zuiverens uit te dienen. 3. Wat als de wraad rent naar ontheffing, voor het vormen van het woord en het lezen, wat uitdrukking wie van het recht op verheffing. Ik weet net wat het is, wol werd het gie, poëzie je op een boek, voor een ring, wie een hitte haai, geen lieds long grut. Let vuur is het, zinnestriel, van een stamkes in een afreding, om een tutsje in een blokhut, tuigskampend singel zien, naar hiel, leefde zijn schrifttalig genezing. 4. Voor het ruut, crazy, het hinder zonder tek, vlucht naai van eelje bijen onstutsen kastomaten bij de bjerkewal. Ik denk, daar giet er, net oud, maar brek en butst, maar vrij en net maaien. En hij trapet naar het strie op stal in dit dressuurwind tiedrek, breensgiend om een handvol biks te krijgen. Rjocht op de ruter, mij de zinnemaal, een jonge geest in tied en wek. Het hinder, dat je een jong komt te vlijen, wat detten wilde vallen. Opscoorgebieden is likwijls minder particulier als we zien vaak in de bondels, naar mijn idee, omdat de onklaagde specifieker is. Ze kwamen het woord ontheffing op voor en nou ja, je kunnen weten dat Abe de Vries hem echt sterk maakt in het burgerinitiatief Sistties voor Better Frieske onderwijs. En ook Loon van Taal komt in ieder van zijn verzen voor, maar hij had ook een gedicht geschreven over antiquariaat AC uit Dokkum dat op flessen gingen is. En nou ja, seizoen je dan zei ik inderdaad aan de journalist en in de dichter Boppe Dreuwen komt. En ik ging ook zeggen onder het begin dat het soms wat nou ja, barokkige poëzie is, maar zo'n versen wat ik nog krijg vallen is, en dan vind ik toch eigenlijk wel heel fris op zijn eigen wijze. En ze stenen dan meer van zo'n soort nou ja, frisse gedichten in de bundel van Abe de Vries. Al met al kan ik zeggen dat het opscoorgebied een hechte bondel is, dat de onklaagden heel nou ja, subtiel in befrisselen binnen, zodat het dan geen geëmel wordt, maar dat het dan juist poëzie is dat echt wat te sissen had. Het is net een bondel die in zie ik uitlezen, maar ja, dat is vanzelfs bij alle bondels, dus daar is opscoorgebied net een uitzondering op. Mijn conclusie kan wijzen dat de versen dan echt voert aan werk in jouw. En bij je wijze van uitsmieter voer ik dan nog even in een gedicht om je hem voorlezen. En dat is het gedicht Folklore. Binder commerciële kansen, dan lees ik aan toeristen deze hechte punten van mijn loon. Het terpenpaard roen als een tjoekerijgbonke van trunken sererbri naar dat skaten stjonken. Dat het wetter in de winter spoeken opjoeg, voel op de kanten groen voor ekers droeg. Als het hiele nergens huizen in het skreppen, schaden kroorden voor de eigen hemeltreppen. En laai er hienste ijs naast de leegloons diek. Ik bruide erhin als een bok in het romteriek. Blien, tussen zinnebrillen en simmerjassen, daar voor het brekken van ijs en ierdes kossen. Wat ik dwaas zoe stie moer vast in de tijd, het verder perfectioneren van het toeristenlied. Stie de zinnen heeg, dan hier ik een roeghouwer in de knappe knoesten of ik laai in de fjouwer. Van de jappelbakken krom en de boesint, die een dwarpsjongen van de bouwboeren wint. En wie eens om kroonse winste partoeren, maar rede rozen van arbeiders zelfs besturen. Vergoed stie het dwarp bij de marketeers op een kaart, de bevolkingscijfers ha ik altijd paraat. Haast toezen die onder het telegraafpjellen zong, helte minder als krimp troch krieken gong. En ik schreeuw om uitens een boekje oer het plak, dat uit hemzelfs genieget on het verliezen had. Ze denken boeren van doe binnen bedobben, enkel de wien die de grijfstien scrobben. Het wie op een keer, ik wie er zelfs ik bij, in een vinne die paken betocht om mij. De lichten stroepten volle dieper daaronder, als gadelijk is van Noachs reddingswonder. Op een ijsbaan, blank zonder wilders of pomp, vaar ik om in een strontbesmotsige klomp. Succesvol beschilderen nevens regionale folklore, troch briekpraters die boetensteenders bekoren.